In deze film wordt een reis per Trans Europ Express over de oude Gotthardroute naar de Zwitsers-Italiaanse grens gemaakt. Vanuit het voor die tijd hypermoderne seinhuis van Zürich worden de wissels gezet voor een RAE-TE2-stel van de SBB dat een TE Gottardo-dienst zal verzorgen van Zürich en Milaan. Dit waren de eerste treinstellen geschikt voor 4 bovenleidingsspanningen en daardoor in bijna heel Europa inzetbaar. We volgen deze trein tot aan de Gotthardtunnel.